Wat zei ze nou? Zo'n plus zo'n en 2 bulten zo'n. Dus, Nou, je kan ook de auto parkeren, dus ik ren nog aan die kant dus. nou, dan rijden wij die kant even op het parkeerterrein. Nou, maar ze een sjengeren. Maar dit busje mooi. We hebben wel heen naar het afvoert. Naar de Floriade. Oh. Kent de bier net? Service jong dit. De studenten die zien we ook nog steeds duurder ouders. Ja, die is van de docent, hè? Nou, het is een wereldwijde tuinbeurs, is maar, waar de hele wereld op uitkomt. En bedrogen maak je een show doen. Nou, je voor het eerst weer met nog in je zandvlakte. En nu staan er hakjes en bestrating. Daar ben wij met die witte hakjes. Elke gedeelte dat het weer mijn beplanting. Dit is de Latijnse naam, alle begint met een C. Nou, daar begint het met een A, dus daar gaat het een hele paar terug. Ja, hij zit ook mee in het Latijn en in het Fries, zo zei je. Ja, helaas wel. Nou, vertel maar. Nou, dit is de tekening van de kaalvolière. En zo hoe het op de tekening staat, samen met waar je het ingericht zien. En de schaal van de tekening is 1 op 100. Dus 1 centimeter is in het echt 100 centimeter. Dus hier staat dan een viever en een thematuin, zeg maar. Nou ja, dan eerst maar kijken wat het thema wordt. Maar dat weten we nog net. En hier komen 2 bakken. En dat is voor de skills gebeuren. En ik en Hendrik gaan daar in die 2 bakken. Die is daar juist. Hier wij een wedstrijdtuintje maken. En dan Hendrik een nieuwe 2 erbij en ik een nieuwe 2 erbij. Om aan te stuwen. En dat is dus examen dan. En dan ben we hopelijk slagen, daar gaan we al vanuit. Als je het alle keer op oud gaat, dat dat het hoogste punt wordt en dat het hier wat heen gaat, zou daarheen. En uiteindelijk met dat paard en dit paard er op elkaar aansluiten. Mooi. Als je dit nou de hechter, die laat er nou in. Die had Hendrik gekregen ingooien. Dus dan lees ik hem weer aan de kant. En dan weet ik precies dat dit de maat is. Vanaf daar, hierheen, is dit de maat. Nou ja, dan kijk gewoon beginnen te rijden, zeg maar. Als je dit net goed doet, dan lees je de steen er net mooi in. Oude rijden. Dit is een stritbenne en die gebruiken we bij het straten, zodat de bestrating rent, dat die net afwijkt van het lijntje, zeg maar. En dan zet je de zaal op. Nou, en dan is het lijntje mooi rug. 3 pen. Ja, ik hou een stage aan, ik doe de mechanisatie in. Nou, toen kwam ik erachter, ik moet buiten wijzen. Nou, dat mag over niet, dat sting op het waddenlijstje, maar nou, dat ben ik nou haast. Na een PMA ben ik uitgestudeerd. Oh, hier mooi er ik op. Hier mag ik op filmen. En wij hebben het zo regelen, dus dat deze man, die binnen eigenlijk gewoon bezig nou met het keuzedeelexamen. Dus een officieel examen wat we op school houden, waarmee ze het diploma gaan kennen. Dus normaal wordt het gewoon in een setting dat je op school. Maar omdat we nu hebben het zo georganiseerd, dat we het nou hier in het Floriade gaan binnen. En hier mag die jongens dit opzetten. En dit is met het examen bezig, het keuzedeel. En die zal hier nog een hoekje instraten, zodat we haast met z'n hier de lijn van hebben, dat we die kant eruit kennen. Elke week komen we 3-4 horen die examen door. Dus ik met elkaar opstarten. En nu hebben ze bij dit en die kennen wel aardig wat gelukkig. Wij met een beetje leidinggevende functie krijgen. Dus wij zijn er eigenlijk ook weer om te leren en wij leren van hun, zij weer van ons. Dus dat is wel mooi. Motorkroden. Ik ben vanaf mijn 12e ben ik aan het werken in de tuin en op een boerderij. Ik ga alles ook boer worden, maar nou ja, dit is ik buiten en dit is vind ik leuk om te doen. Maar eigenlijk lees ik meer hoe het staan over wat bij het boer wijzen, maar dat moeten we nog maar even zien hoe dat allemaal erin. Zoals dit is wereldwijd, je komen miljoenen mensen. Ja, het is wel mooi als dat zes keer van hey, dit hebben wij allemaal met onze teams, maar.
Ja, daar ben je uiteindelijk op het ben je er wat trots op. En, vooral wat de leveranciers die moeten je straten zien, hè? Want die leerling die kent niks. En als het dat klaar is, dus ze zeggen van wow, dat jouw wel een goed gevoel.